In het Amsterdamse Concertgebouw herdenkt de Koninklijke Nederlandse Voetbalbond zijn 60-jarig bestaan. Het Concertgebouworkest speelt onder leiding van Eduard van Beenem de Piet Hein-rhapsodie van Dr. Peter van Androoy. De herdenkingsrede wordt uitgesproken door de bondsvoorzitter Karel Lotzi. Wij leiders van het Nederlands voetbal hebben ondanks de moeilijke omstandigheden die ons volk nog drukken, alle reden om verheugd te zijn over het jubileum van onze zo grote bond. Want onze KNVB is nu wel oud geworden, maar allerminst verouderd. Want hij groeit nog steeds met de vitaliteit van de jeugd. Mogen onze opvolgers blijven steunen op onze hechte pijlers. Vriendschap, onbaatzuchtigheid en een waarachtige liefde voor de sport. Dan, ja dan, zal de voetbalsport tot in een verre toekomst zijn en blijven wat zij is. Een zegen voor onze jeugd. Een bron van vreugde van talloos velen. Een stuwende kracht in ons zo innig dierbaar vaderland. Ik dank u. Voor de leden van de bond die in de jaren 1940 tot 1945 gevallen zijn, wordt vervolgens een monument onthuld. De heer Mullier, oprichter en thans erevoorzitter van de voetbalbond, opent het gordijn. Het monument is samengesteld uit 5 bronzen kasten waarin de namen voorkomen van de 2212 leden van de KNVB die in de oorlog het leven verloren. Aan de voet van het monument, dat een plaats zal krijgen in het bondsbureau in Den Haag, werden vele kransen neergelegd, onder meer namens de koningin en prins Bernhard. Op de middag van deze herdenkingsdag recipieert het bestuur van de KNVB in het Indisch Instituut in Amsterdam. Burgemeester Dailly doet zijn gelukwensen vergezeld gaan van een lauwerkrans voor Karel Lotzi. En dan trekt in een urenlange stoet de voetbalwereld langs de bestuurstafel. Eerst de ereleden en de bondsridders met aan het hoofd oud-voorzitter ingenieur Kips. We ontmoeten er befaamde spelers uit vroeger jaren, zoals Bok de Korver, die 31 maal de oranje trui droeg, en Göbel, die de bal aanbood waarmee Nederland in 1913 Engeland versloeg. Verder zagen we nog Van Kol en Puk van Heel. Het bestuur van de jubilerende voetbalbond zal zich deze dag zeker blijven herinneren, al was het alleen maar vanwege de pijnlijke armspieren die na het vele handendrukken moeten zijn overgebleven. En de volgende dag worden er weer handen gedrukt. Nu in het Olympisch Stadion tussen aanvoerder De Vroet en zijn Deense collega Arnvold, de scheidsrechter en de grensrechters. De wedstrijd Nederland-Denemarken is het sluitstuk van het jubileumviering van de KNVB. Rosenburg brengt de bal aan het rollen, maar Nederland komt er niet ver mee. Onmiddellijk maken de Denen er zich van meester en zetten ze hun eerste aanval op via de rechtervleugel. Kraak is echter op zijn post. Even later, na wat heen en weer getrap op het middenveld, belandt de bal bij Rosenburg, die tenslotte alleen voor keeper Nielsen komt te staan, maar dan faalt. Al vrij spoedig blijkt dat Nederland aan de Denen geen gemakkelijke tegenpartij heeft. Die spelen technisch en tactisch een stuk beter. Vooral onze verdediging ondervindt dat en die moet alle krachten inspannen om doelpunten te voorkomen. Voorlopig lukt dat ook. Toch moet ook het Deense elftal op zijn tellen passen. Er worden vaak genoeg schoten gelost die de volle aandacht van keeper Nielsen eisen, zoals dit van Schijndel. De rust gaat in met blanke stand. Direct na de rust lijkt het erop alsof de oranje ploeg een ander spel gaat spelen dan in de eerste helft. Er wordt even wat beter aangepakt. Het Deense achtertrio weet echter het offensief het hoofd te bieden. De Nederlanders komen er niet door en vervallen dan al gauw weer in het slappe spel van voor de rust. 10 minuten zijn er voorbij gegaan als bij een vrij plotselinge Deense aanval linksbuiten Lungsgaard, die weer eens ongedekt stond, de bal krijgt. Hij lost een schot dat Kraak niet kan houden. En dan zijn de Denen niet te houden.
Wie gedacht had dat de 1-0 achterstand de oranje ploeg tot grotere daden zou inspireren, vergiste zich. Het spel van onze ploeg leefde wel iets op en er kwamen wel wat meer aanvallen, maar aan de goede afwerking mankeerde alles. Bovendien bleek de Deense verdediging helemaal niet van plan om zich zomaar te laten overrompelen. Onze jongens die nog een gelijkspel trachten te forceren hielden vol tot het bittere einde. Dat inderdaad heel bitter was, omdat Lenstra in de laatste seconde van de wedstrijd op een haar het doel miste. Er werd wel gejuicht, maar dat was een vergissing. Het bleef 0-1. We zouden ons voor de KNVB een mooier jubileumgeschenk hebben kunnen voorstellen dan deze nederlaag.